Sportclub Cambuur kwam juster voor het eerst na de winterstop weer in actie. Het was geen succes. In Ljouwert gingen ze met 2-0 onderuit tegen VVV. Een verslag van Frederik Wijma. De Limburgers binnen net zomaar een tjenstander. Ze binnen koprenner in de Jupiler League. Onder Siberische omstandigheden hier Cambuur hopen de gasten wat meer tjenstand te bieden. Ik kan aan de voorkant zijn nou deze wedstrijd winnen kunnen. Dan durven we misschien nog mij voor een, iets heel moois op het einde van het seizoen. Misschien wel voor de hoofdprijs. Maar het is VVV Venlo die het voortendelijk zien liet dat ze net per ongeluk boven ons staan. Sterk in de duels, efficiënt en gevaarlijk voor de goal. Seinstra is passeerd, maar Omar Elbaat redt op een line. VVV is scherp. Foutjes worden direct genadeloos afgestraft. Slordig balverlies bij Cambuur en de kans voor Jonathan Opoku. En die zet VVV in de 37e minuut op voorsprong. De bal wordt nog omrekken, maar verdwijnt achter Seinstra in de lange hoeken. Op slag van Rest, de hoekskop van VVV. Die wordt kopt, een rare stuit. Seinstra heel, een scrimmage en daar is de 0-2. Vlak voor het skoft verdubbelt Niels Reuzeler de voorsprong en wint Cambuur dat het een dreig verhaal wordt. Nou, eerste helft wie super lastig. Ben we eigenlijk net echt in uw speelkamer. En in mij al de rusting in en weet je dat heel moeilijk wordt. Ja. Het hier begint waar de helft nog slimmer worden kent. Dat Seinstra net zo attent was hier bij deze actie. Cambuur wisselt onvallend. Hemmen en de nieuwe onweest Tariq Tissoudali erin. En die jouwt voortdurend zijn visitekaartje even aan. Prachtig schot, maar op een lotte. Pech voor Tissoudali. In de slotfase de vrije trap van Erik Bakker en ook die rekkert het aluminium. Cambuur verliest thuis met 2-0 van VVV. Ik vind VVV een terechte winnaar in alle facetten van het speeltje. Die gaan zien dat ze waarschijnlijk echt de ware kampioen worden kennen. En VVV is vooral blied verrast. Dit was misschien een van de lastigste uitwedstrijden van het jaar die je in mijn ogen volkomen terecht wint. Nou weten we zien, we staan 14 punten achter VVV, daar hoeven we meer naar de zin. Dus we kunnen rustig teruggaan met hetgene waar we mee bezig zijn. Alleen dat het zo wel iets beter maar als Joert.